zit op, hè? Hé. Zit de kamer iets verder open, Pete? Ietsjes maar. Ga weg, Pete. Ga weg. Ga de mensen halen. Ga uit. Weet je nu wel? Hoezo op het allerlaatste moment? Hij zit te spullen. Zo. Zo rustig. Nog ook zenuwachtig. We hebben het al gehaald. Die belde dat ze vanmorgen naar Zwitserland toe gingen. Ja, leuk. Nee, auto kost een tientje per kilometer, dus we kunnen het niet zo ver maken. Oh, was het hier afgezet, Wim? Hier wordt het afgezet, ja, maar we hebben geen prijzen vandaag, hoor. Voor de padden met chromosomen. Waar is geen prijzen worden er niet genoeg vandaag. Ik nog een mooie, hè? Een grote. Nou, wat zeggen jullie daar wel wat van? Wat zeggen jullie van de stelletjes hier? Oh man, oh. Hoe vinden jullie ons? Hé? Leuk. Jongen, jongen. Dat gaan we trouwen. Kom, maar rustig. Hé? Ben je nog niet klaar? Oh. Oh.
Jongen. Hè? Hallo. Gefeliciteerd. Hè? En nou we hopen? Ja. Misschien nog een jaar goede gezondheid. Hè? Gefeliciteerd. Dank je wel, lieve. Hey, dat is toch goed versierd? Ik zeg, je hebt die vlaggetjes niet gezien hoor. Denken ze dat alleen die vlaggetjes te hangen. Ik had het gezellig. Zo verwacht, jongen. Wat gezellig. Hé? We gaan maar zitten, Willem. Nou, ik zeg, dat is een leuk pakje, hè? Zie je dat? Een bakje koffie. Dus. Ja, een bakje koffie. Jij ook mooi een feestkleed aan gedaan. Ja. Ze zien het wel. Hartstikke leuk. Ja, ik heb het gezien. Ze zien het wel. Kom, ik zit licht te zoeken. De feesttafel. Ik zeg, ik had koningin een boek zitten lezen. Ik zeg, nou, ik voel me nou zelf te koningin. Oh, leuk. Emoties? Ja, dat zijn we. Ja, nou, zullen we het meenemen naar de bank? Ja, oh, lekker zitten. Dan kan het hier eigenlijk beter naar even. Wat is jij dat dan? Schaal. Jongen, dat gaat ook maar helemaal niet vandaag. Nee. En het feestkleed moest kijken hoe het kleed er ook mee. Nou. Nou, bedankt hoor. Ja hoor. Nee? Bedankt hoor. Ja, voor de grote kinderen. Voor de grote kinderen. Ja, dat ben ik ook kinderen. En hebben we geslapen? Heerlijk. Kom, kijk, uit het begon te sneeuwen. Oh. Ja. Nou, dominee de Bruin. Ik van vertrouwen, dominee de Bruin. Zo. Ik ben hier. Hey. Zo. Denk je doosje van bons of zo? Kistje. Leuk. Echt een sieraden doosje van de rijden. Ja, van de zin. Dat denk ik ook. Dat ja, dat geeft ze weg, zie je dat? Dat vind ik nou ja. Leuk. Hij heeft echt iets van haar, hè? Of dat leuk. En de jas. Oh ja, ik was echt een doosje weg van de rijden. Kom jou er bekend voor heen kijken, zeker? Nee, dat is niet een keer kistjes. Oh, ja, ik zeg het een verlegen kerkje. Oh, zeg wat. Oh, je kan het toch gewoon niet meer terug. Wat doe jij hier? Oh, ik dacht dat hier een bruidspaar was. Nou, steek de hand even omhoog. Oh, daar. Oh, dan mag ik wel even mijn hoed opzetten. Dank je wel. Dank u hoor. En ik koud op jou ook twee. Ja, dat wel. Is het toch even op? Oh, ja. Oh, ik vind ze toch heel niet leuk. Zo. Oh, nog kouder. Zo, nu is het beter. Iets harder. Ik versta het niet. Wat heb ik een trek? Oh, ik heb nog spaghetti op. Oh, mag ik dat wel even? Heb je de grappen? Ja. Mag ik het kijken? Ja hoor. Oeh! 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 Lekker. Ah, heerlijk. Oeh! Lekker. Waarschijnlijk ging de vlucht naar de maan.
Frans op telefoon. Hallo, hallo, wie waait er zo? We hebben nog 1 minuut. Hier volgt het laatste bericht. De tantes van Maastricht sliep laatst met allebei zijn ogen dicht. Hij had 2 doekjes in zijn oren, want hij wilde de wekker niet horen. En heus, hij had 2 watjes in zijn neus. Alleen zijn mond lag wagenwijd open. Toen is zijn kunstgebit weggelopen. Ziezo, dat was het dan weer. Tot de volgende keer. Want dan zijn jullie natuurlijk allemaal weer bij het kant-en-klare, halve garen, abnormale, rare kinderjournaal. Hey, Lisa. We moeten eigenlijk nog cadeautjes geven. Weet je, jij verstaat het niet. Wat zeg je? Ik weet het niet meer. Wat zeg je? Zeg dan, wat zeg je? Wat zeg je? We moeten nog cadeautjes geven. Wat? Cadeautjes geven. Oh, wacht even, mijn oren zetten. Sinterklaas. Helaas zijn de kinderen vandaag de baas. Nu hebben wij iets voor jullie bedacht. Zoiets had je vast niet verwacht. Oh, hier zijn jullie zin. Oh. Kijk dan, nu speelden jullie voor Sinterklaas en nu zijn wij de baas. Ja. Nu wachten jullie op een cadeautje. Ja, leuk. Ach, zeg. Hebben jullie daar een foto van, dat we zo stonden? Wat leuk. Ontzettend leuk, zeg. Oh. Nee, kijk, ik moet jou. Zo ik zie haar niks meer. Alles is voor jullie samen, hè? Dit is voor jullie samen, die is voor jullie samen. Maar ons de beurt uitpakken. Ja, zo, oma. Zo. Dat is een mooie kastje. Even wachten. Oh, ik hoor het net. Ja, ik zou mij wachten, hè? Ja, dat wist ik niet. Ja, ik dacht gelijk op. Papa pakt de beurs in zijn af, want hij luistert niet. Ja, maar hij mocht het van papa. Dat kan geen kwaad, maar ja. Het is een spul. Oh, dat is al veel. Opa en oma, 40 jaar. Prachtige tekening, zeg. Kijk eens. Dat is geen tekening, opa. Dat hebben ze zacht van de plan. En nu ik. Moest ik het zo uitpakken? Nog een keer op de slinger spuiten. Ja, Michel, moest ik het zo uitpakken? Zulk mooi papier. Ja, dat is ook goed. Ook pak het uit voor Michel. Ja. En een driehoek was zo'n baas. Dat is het belangrijkste moment. Oh! En wij samen voor ons eigen zakgeld gekocht. Oh. Daar heb je het al. Oh, wat leuk, die spelletjes, mensen. Dit is mijn bij 2 open. Ja. De 3 hokjes. Oh, leuk, zeg. Nou, oma en opa, dat is een... Een leuk spel. Dat is een soort rummy cup. Je kan het alleen spelen en tot met 6 personen kan je het spelen. Ik wacht niet dat je niet helemaal op hebt, hoor. Dus... Daar zit alleen iets meer in als de rummy cup. Ja, okay. Ja, er zit meer in, want het moet 6 extra passen, dubbel passen. Dus je moet iets langer denken en leggen. Oh. Nee, ze kunnen eigenlijk geen kussie geven. Bedankt. Hoe? Bedankt. Nou laat je nee, bedankt. Nog iets. Oh, een stuiterbal. Ze wilde ook nog zelf wat schrijven naar jullie. Ik ga dat niet. Ze wilde ook nog zelf. Van harte gefeliciteerd met jullie. Ja. Andere kant gestaan, Petra. Andere kant, Petra. Die staart komt onder die pruik vandaan. Nee. Zijn jullie alle vragen van Michel? Van Michel Hand. Van Michel de handtekening. Groetjes van Michel. Oké.
Ja, het is een boekje. Oh ja, ja, Michel. Het is een boekje. Maar jij het open doen, maar jij de tweede bladzijde erin. Nee, de achterste mag opa lezen. Achterste bladzijde. De allerlaatste. Die is van mij. En een boekje kijken op je gemak zijn. Zo. Ook helemaal alleen geschreven. Dat is Michel zogenaamd. Dus deze visjes hoef ik niet allemaal te lezen. Nee, nu niet. Nee, op blijde dag. En die mag opa lezen. De laatste lezen. Al die jaren. Oud. En al 40 jaar getrouwd. Ik vind jullie lief. En daarom schrijf ik jullie deze brief. Ik hoop dat jullie nooit gaan scheiden. Och, foei. Naar jullie niet pijn gaan lijden. Want ik wil niet dat jullie doodgaan. Dat jullie even blijven bestaan en in de hemel doorgaan. Nou, dat vind ik wel zo prachtig. Ja, dat vind ik mooi hoor. Jongens, verzonnen, ja. Weet ik niet allemaal. Ik heb helemaal alleen, echt geen woordje. Nee, helemaal niks. Volgende gaan mama maar zo lang. Nou, is dat een versteld? Dat ja. Is wat hebben jullie ook. Zeg, wat is het voor een spul? Maar wat? Ja, het is Sergentines. Er is veel wind en ik weet niet of de wind er komt nog niet. Het is de laatste weken veel wind elke keer. Hij doet het helemaal niet komen. Hij doet het helemaal niet. En hoe komen ze aan die paarden? Hij doet het helemaal niet gemaakt. Ja, nu loopt. En de wolk. En ik heb het. Je ziet die teller gaan, hè? Ze spelen jullie klaar. Dan gaan we straks het wel zitten. Heel leuk. En wat je bij jullie weet ik helemaal niks van. En een paar poezen. En ze waren in de windspels. Mag ik ook eens kijken naar wat? Weet jij het opnemen? Ja, veel meer. Heb je het zelf helemaal gezond? Waar sta je die vast? En elke avond. La la la. Voorgelopen, hè? Nou, nee, de vrunnieke. Alleen zo. Dat is niet leuk. Ik ben klaar voor. Ja, dat deed ze geen, dat hoeft niet. Ja, mag ook. Dit knip ik wel intussen uit. Snap je? Ja. Dan zit je makkelijker, dan zit je op hetzelfde niveau. Ja, zeker van. Dan heb je hier een knip. Ja, wij doen het ook zo met dat been, ook met die klankjes. En dat moet wij aan leggen. 4, 3, 5, tot een 10 moeten we helemaal proberen aan te leggen. Van dezelfde kleuren. Dan moet de hand weer apart. Nee, dan moet je van dezelfde kleuren. Kom door. 40 jaar getrouwd zijn opa en oma van de Brink. Kijk ze daar nu gaan, dapper en flink. Al die jaren samen met elkaar. Dat mogen blijven is fijn, niet waar? Het is vast en zeker een gave van boven. En het is haast niet te geloven dat jullie samen nog zoveel beleven. Zoiets is niet aan iedereen gegeven. Wij wensen jullie veel zegen en geluk. De dag kan sowieso niet meer stuk. Na lang zoeken vonden we een gewichtig cadeau. Waar je zeker van zult zeggen, hallo. Jongens, dit is veel te gek. Hebben wij daarvoor wel een plek? Van harte gefeliciteerd samen met elkaar. Wij wensen jullie, zo God het wil, nog vele jaren als een paar. Nou, hartstikke mooi. Best wel hartstikke mooi. Ja, echt. Vooraan beginnen, oma. Vooraan beginnen. Oh. Begin. Mooi. Mooi ingebonden met mooie bloemen rondom. Oh, de halve keer met elkaar, ja. Ah. Hebben jullie die foto's allemaal? Ja, die heb ik gepikt. Vandaag we gingen zwemmen toen we eruit kwamen. Die dag ging hij niet bij ons. We gingen mee koffie drinken. En toen zei ik tegen Rian, vind je het schilderij ook van zien? En Rian stikte zat in het water, net uitgebreid het schilderij bekeken. Ja? Oh, ben je bij ons in huis geweest? Ja, die woensdag, toen we zonder Giem kwamen. Ja, nou, oh, en ik zit een foto te zoeken en ik miste een foto in mijn allebei. Toevallig. Ach, daar hebben die van de Stijntje. Ja, ach, hoe vind je dat toch? Ik denk, heb ik daar die foto uithaald? Want ik gewoon eens even terug mijmeren. Hé? Oh ja. Dat denk ik. Oh, die zou ik wel aan Arie gegeven hebben voor de video. Ja, hartstikke leuk. Blader eens door, dan kan Arie filmen. Oh, oh, oh. Komt erop. Ja. Kom gezoom. Er zit niks meer. Leuk was het. Hartstikke leuk. Ja. Oh, hebben we er even voor mee te lopen? Hebben we er voor wel een plekje? Even mee te lopen? Nou, nemen. Hopelijk hebben we er een plekje. Waar moeten we naartoe?
Het zal wel 40 kilo meer dan 40 kilo zijn. Die. Mag ik het dan onder ik op eraf trekken? Oh. Nee. Nee toch? Wat nee ja, toch? Pak maar uit. Pak maar uit. Pak maar uit. Allebei tegelijk. Ik zou zo gaan doen. Ik zou wel houden. Nee toch, zeker. Nou, ik zou wel houden. Ja. Tada! Even de camera kijken. Je weet niet waar je moet verwachten. Wat? Nee, nee. Oh, ik moet. Ga je nog maar van je eigen zijn? Waarom moet jij dan dit bij jou? Ik wil niet, ik wil niet, ik wil niet schotten. Nee, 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 Biggelen over de beeldbuis. Het is droevig. Dit noemen ze zelf gemaakt. Dit is een stereo cadeautje. Heel mooi cadeau hoor. Nou, het zit mooi gekocht. Zonde, hebben die beesten allemaal drukken. Zo. Het is een heel gek. Een tienverbreek aan het. En nou, die het eerste, oh, wacht, dat mag niet zeggen wat het is. En de ander mag er ook niet naar kijken. Oh. Zie je wat het is? Je kan het opmaken. Zelf gemaakt? Zelf gegoten met kips? En geschilderd. Het was heel wat dat hij het weggaf eigenlijk. Ja, ik vind. Want hij zei, ja, ik zei niet al. Ja, dan zien we ook elke keer nog hangen. Ja, het is echt. Ja.
nooit geen les gehad. Ik zei Stien, dat is even van fluit, was hier toch een piano. Hij had een heel ander lied gek gehouden. En thuis heeft hij een ander lied in zitten studeren. Nou, ik had waar we eigenlijk op zoek naar, want ik heb eigenlijk meegesmeerd. Zeg, en is dit jouw vis, Michel? Ja. Ontzettend beetje op. Oh. Er komt ook maar even de stoel vooruit. Hoor? Ja. Nou. Ik vind het wel dat jullie ons ontzettend verwennen, hoor. Die is niet voor mij, hoor. Deze lamp erin, maar dat was vroeger. Dat wordt er gewoon allemaal stil nat, hè? Zoiets maakt niet zelf mee, hè? Nou, dat leven niet. Het is altijd al zo wild, hè? Dan komt hij nog helemaal van de andere kant.